Nou is het nog een fraai natuurgebied. Als de Nijbowiek de Nieuwe Marke in 2014 realiseren wordt, blijft dat extra. Want op de 90 bunder groen tussen de Pijn en Drachten zullen heeguit zo'n 45 huizen gebouwd worden. Dwarsum en natuurvriendelijk staan daarbij voorop. Wonen in de natuur, dat is het bijzondere. Die kans krijgen mensen hier nu. En het tweede bijzondere is dat ze zelf vanaf, zoals u het weiland nu ziet liggen, mee gaan denken over hoe het eruit gaat zien. Wij vinden het van belang dat er nieuwe woningen bij het dorp komen. Dat is goed voor de leefbaarheid in het dorp. En we vinden het ook heel mooi, en dat is dan weer een extra plus, dat de woningen die er komen een extra waarde krijgen op het duurzame aspect. Dus er komen woningen die worden gebouwd met een lege energievraag. Dus dat jouwt ook weer uitstraling onder Pijn en onder de gemeente Smellingeland. De eerste plan van de Wenwiek binnen al 4 jaar oud, maar in 2010 waar het initiatief tijdelijk stopzet. De wenners van de Pijn wienen huiverig dat de wenningbouw het natuurgebied vernielen zou. Dat is net langer zo. Ten eerste komen ze niet door de hele wijk verspreid te liggen. Ze komen dus allemaal wat aan de kant van de weg te liggen en zo dicht mogelijk bij op einde, omdat we juist willen dat ook de mensen uit het dorp hier gaan wandelen. Het gebied wordt helemaal openbaar toegankelijk. Maar de realisatie van de nieuwe Wenwiek komt Drachten wel heel dicht bij de Pijn. De argwaasje van gewoon dwarpsbewoners. Ja, dat komt via het bedrag, want uiteindelijk de Pijn die moet wel bestreden blijven. En ik vind, we hebben eindelijk net bedragen net. Dus ja, aan de ene kant vind ik het wel spijtig dat het dan zo via die kant uitkomt. Er zijn in het verleden voor dit gebied gigantische bouwplannen geweest. Maar dan hebben we het over industrie en dat soort activiteiten. Nou, dat willen we niet. De dorpen willen ook altijd gescheiden blijven van Drachten. Dat respecteren we. Maar met name als je hier om je heen kijkt, zie je hoe prachtig het Elzenlandschap is. En dat gaan we behouden.